je gauw naar dit verhaal. Tomke wil net naar huis. Kom er maar gauw in, Tomke. Dag, Tomke. Leef Boetje, hè? Ik hel je daar om 4 uur weer op. Oké. Cornelia brengt Tomke naar het nijenhuis van Jan en Joe, want ze is verhoezen. Doeg. Doeg. Hoi, Tomke. Was het eerst mee naar je kamertje zien? Oh, jawel. Jan en Joe en Tomke gaan de trap op. Er binnen boppen wel 5 dwarren. Oh, wat een protte. Achter de eerste door, ja, het is ze, is het kamertje van Jan en Joe. Oh, wat een mooi kamertje, Janne-Joe. Ja, hè? Ik doe haast behang mijn bisten. Hartstikke mooi als mijn behang mijn raceauto's. Tomke shot naar boeten. Daar is de tuin, met een grote trampoline en een schommel. Wel schande dat het regent. Dan kunnen we net naar boeten op het trampoline springen. Nee. Jan en Joe liet de badkamer zien, met het grote bad. Wow. En de slipkamer van haar broerke en van haar heid en mem. Oh. Oh. De bloed nog 1 door oer. Wat zit er achter die door? Dat is het door naar de zouder. Wow, spannend. Ja, maar dan mag ik net komen van uw mem. Waarom net? Zouders binnen cool. Zullen we er even stiekem zien? Heel even maar. Die mem die wordt vers net leuk. Oké. Ze sloepen op het jen omheen naar de zouder. De zouder zit vol met dingen uit China. Wat hij hier een protte, aparte ding. Oh, wat een mooie Chinese jurk. Ik toch hem even aan. Jan en Joe zit een beetje sneu. Hoe stou net zo'n mooie jurk aan haar? Jawel. Maar ik mis mijn paken en Peppe, Tomke. Die waren heel veel voort. In China. Wow, ja, dat is 4. Oh, ik weet al wat, Jan en Joe. We vliegen naar China. Naar die paken en Beppe. Zo, we zetten deze stoel achter elkaar. En dan is dat uw vliegtuig. En wordt de oude piloot wezen? Jawel. Is nou weer blied? Ja. Ze laken het alweer. Piloot Jan en Joe zit op de voorste stoel en Tomke zit achter haar. Oeh. Ja, we rieden nou over de baan. Ja. Oh, die komt vast, Tomke. We klimmen omheen. Ik zie de wolken terug het ruutje, Jan en Joe. Oh, en de zee. Wat idyllisch is. Ben we er al haast? Ik zag China al. Ik vlieg weer naar onder, neer. Vasthouden, Tomke. Boom. Ja, we binnen er. Oh, wow. Dat ging goed, hè? Maar nou moeten we die pakken en Beppe nog ziekje. Tomke doekt in een doos met watersgoed en helpt er een poppen en een watersgoeddraak uit. De poppen, dat is die Beppe, Jan en Joe. En de draak, dat is die paken. Ja. Oh, wacht. Ze moeten ik een hoes ha. Jou maar. Jan en Joe en Tomke bouwen van kleden een mooi huis van Paken en Beppe China. Mooi. Ze ha het heel druk en verjitten de tijd. En dan ineens jerren ze de bellen. Oh, nee. Is Cornelia er nou alweer? Ik wil nog net naar huis. Een potje kreeg zo mooi Paken en Beppe China. Ja, nou, kou. We moeten ons verstopje. Jan en Joe en Tomke kroepen hastig in het huis van kleden. Sst, zachtjes. Tomke, Jan en Joe, kom je naar onderen?
wat wen hij hoes. Sst, zachtjes. Stil wezen, Janaju. Ze mij juist net jaren. Nee. Nou, ik jer niet, Cornelia. We maaien wel even poppen, Sjen. Tja. Maar ken Jannejoe en Tomke de Sjen? Dat is gek. Maar de door naar de Zouder zit op een kierke. Dogenieten, binnen Jim soms op een Zouder? Nee, her. We binnen net op een Zouder. We binnen bij Paak en Beppe China. Oh, Dat is heel veel voort. Ik ken nou net mijn huis. Maar Tomke, Romke mist hij sa. En ik. Jannejoe en Tomke komen onder het kleedwaai. Ik mis Paak en Beppe, Mammy. Ze binnen zo ver voort. Ik wil je zo graag in China blijven. Wist je wat? We gaan aas naar onderen en dan videobellen we met Paken en Beppe in China. Oh, ja. Oh. Ja, dat lijkt het mij een goed plan. Maar eerst vleer ik je hem veilig waarom naar huis, naar Friesland. Maar zien fjouweren Kleer, Ja. vleeren ze door de loft. Piloot Cornelia zet het vleertuig veilig onder groen. Wow. En nou wil ik wel graag naar huis, Cornelia. Nee, Romke. Ik ben zo wurg van die vierde reis. nou kom ik al mooi. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.